Ben jij een sneeuwmens? Ik ben absoluut geen sneeuwmens. Ik ben meer een zonnemens. Maar ik kan dit goed waarderen. Ik had zo het begin het idee toen we hier naartoe, ik ben met de auto gekomen, had ik het idee van ja, goh, die sneeuw onderweg en weer die ruitenwissers aan. En je kent dat wel. En eenmaal hier, ja, ik kom volgend jaar terug. Ik heb zo'n 15 tot 20 fans bij me en die komen me iedere dag opnieuw bedanken dat ze zo'n fijne feestweek hebben. Ze kunnen dicht bij hun eigen artiestjes komen. Ze kunnen de grote sterren van dichtbij leren kennen. Ze mogen met ze in een hoekje aan een tafeltje. Ze mogen handtekeningen vragen. Dat is het voordeel van een feestweek. Iedereen is hier op een kleine ruimte bij elkaar en iedereen heeft hier tijd voor elkaar. Binnenkort, ja, binnenkort. Eerst een heel kleinigheidje. Ik ben sinds vorige week ambassadeur geworden van een milieugroepvereniging, een VZW uit België. En die stellen zich ten doel biocultuur en milieu. Die gaan een compleet nieuw park aanleggen. Allemaal via de officiële Belgische wetgeving en zo. Die gaan een compleet nieuw park aanleggen. Dat park wordt aangelegd in de vorm van het menselijk lichaam. Op iedere drukpunt van een menselijk lichaam komt een elektronisch bord te staan. Daar kun je op drukken en dan kun je zien, en dat is even een heel moeilijk verhaal, maar ik vind het een heel goed verhaal, wat er aan menselijk leed in de wereld is gebeurd. Dus met name kindermishandeling, zinloos geweld, al die dingen waar ik zelf ook de dupe van ben geworden vroeger en wat me heel veel energie en tijd heeft gekost. Daar ben ik ambassadeur van geworden, daar ga ik spreekbaas van worden, daar ga ik helemaal achter staan. Want alle kinderen, alle ouders die dat mee hebben gemaakt, die dragen daaraan bij, die komen daarin voor en die dragen daar hun steentje aan bij. En het wordt volledig gesponsord door bedrijfsleven, alle dingen meer. Er komt een single vanuit. Totale kosten van die single, er worden 100.000 gemaakt. Totale kosten het bedrijfsleven in België en Nederland. Totale opbrengst naar het natuurmonument. Dat is wat er op het spel staat. Eigenlijk als een van de leuke dingen die ik mag gaan doen. En het allerbelangrijkste is, ik zit 25 jaar als Andy de Wit in het vak. En dan gaan we op 16 oktober aanstaande vieren met een hele hoop collega's. En ik ga hele grote uitnodigingen sturen naar TV Oranje of ze allemaal komen.